Ja, Ali, welkom broeder. Ja, We dankjewel. hebben vandaag weer een leuke aflevering. Een aflevering waar we eigenlijk een belangrijk onderwerp duidelijk willen maken voor mensen die in de toekomst eventueel naar Marokko zouden willen komen om te komen investeren, wonen of werken. En dat heeft een beetje te maken met de Belastingdienst, waar vaak veel mensen de fout in maken dat ze denken dat Marokko een soort van belastingparadijs is, maar dat niet het geval is. Ik bedoel, persoonlijk dacht ik eerst daar ook zo over. Ja, ik zelf ook hoor, van het Ja, begin. dus ik denk dat we een aantal belangrijke punten gaan bespreken die te maken hebben met de Belastingdienst zelf. En dat mensen ook gewoon weten van wat ze kunnen verwachten en waar ze voor moeten opletten. En vooral het belangrijkste waar ze voor moeten oppassen. En om het duidelijk te maken, Marokko is geen belastingparadijs. Nee. Dus er zijn wel belastingen. Het is ook heel goed geregeld, dus niet denken dat het niet goed is geregeld. Het lijkt misschien dat het niet goed is geregeld, maar ze zijn. Het duurt even een tijdje voordat ze op de deurknop Ja, kloppen, laten we het zo zeggen. ze zijn wel Ja, wat trager, zijn maar het. als ze komen, Dan komen ze. dan komen ze. Ja. En zoals onze vriend Boujem zei laatst: kijk, Marokko kan heel mooi zijn. Ja. Maar Marokko kan ook heel lelijk zijn. Ja, En klopt. dit is denk ik een stukje het lelijke van Marokko. Ja, ik bedoel, ik ben een beetje tegen belastingen, weet je. Maar Ja, ik vind maar het. Hè? het moet. Het moet. Het is wat het is. Ja, het is wat Ja. het is. Ja. Kijk, als je die fouten maakt, dat je denkt van dat ik nonchalant te werk ga, dan kun je wel eens in de problemen komen. Ja. Snap je? Dus dat is een beetje de gevaren. Vroeger, toen ik hier naartoe kwam, hoorde ik, ja, je weet niks, je kent niks. Je hoort ja, belastingvrij, 5 jaar belastingvrij. Dat is wat ik hoorde. Maar ja, je weet natuurlijk helemaal niks. Je bent Ja, echt helemaal vers. dat hoorde ik ook zo in het Ja, jij begin. ook? Dat, Vijf ja, jaar? 5 jaar? 5 jaar. Ik denk Ja. zelf, ik betaal geen belastingen. En dan ging het Ja. alleen om. Ja, een aantal belastingen ben je, dus die patent en Ja, zo, patent. daar ben je 5 jaar Ja, voor. patent is de enige vrijstelling die je hebt van 5 jaar. Dat is een Ja, nieuw bedrijf. ja. Als je een nieuw bedrijf opzet. Heb je vrijstelling van 5 jaar geen patent, die belasting niet te betalen. Patent is een beroepsbelasting. Dus je betaalt over je beroep die je uitoefent. Ja. En die is gerelateerd aan de jaar ja, aan de huur. Aan de Ja, jaarhuur. als je huurt, dan betaal Ja, maar je. jaarlijks. Ja, Ja, ja. hij komt 1 keer in het jaar. En En op hij. 5 jaar betaal je. Hoeveel procent is dat? 20% over de jaarhuur. Over de jaar, Ja, ja. waarvoor Het jij volledige jaar. huurt. Ja, Ja. ja. Dus huur jij voor 10.000 dirham bijvoorbeeld. Ja. Dus Is dan heb dat. je 12 miljoen en daar 20% van. En dan heb je je belasting van je patent. Maar deze is dus Ja. vrij als je een nieuw bedrijf hebt. Wanneer je bedrijf geregistreerd is, staat bij de rechtbank. Dan heb je 5 jaar vrijstelling voor deze belasting. Ja. En na de vijfde jaar, dus de zesde jaar, dan krijg je hem in de bus. Ja. En voor de kijkers. Kijk, wij geven vandaag wel wat advies en wat informatie wat betreft. Algemeen, Ja, beetje het is algemeen. algemeen. Ja. Wij adviseren en raden zeker aan om gewoon contact op te nemen met een boekhouder of een accountant. Die kan gewoon echt beter informatie Ja, geven en ze sowieso. zijn daar niet Ja, geheimzinnig over. Wat ik wel altijd moet aangeven is van ja. een boekhouder of een accountant in Marokko is altijd wel echt iemand als je hem ziet of als je hem spreekt en je hebt een eventuele meeting of een vergadering met hem, dan zul je toch altijd wel merken dat hij altijd aan de kant van de wet staat en dat hij ook altijd het liefst altijd vanuit het wet opereert. Dus je moet niet denken dat je een boekhouder of een accountant binnenloopt dat hij jou gaat vertellen van hoe je de Belastingdienst kan omzeilen. Ja. Dus dat is vanuit mijn eigen ervaring, maar ik denk dat jij dat ook. Ja. En nog iets. Raad geef natuurlijk een goede boekhouder. Maar ga op zoek naar een goede accountant. Of een goede boekhouder. Want je hebt ze en je hebt ze. Ja. En dat moeten we even duidelijk natuurlijk ook even aangeven. Je hebt ze en je hebt ze. En boekhouder, ik zeg het altijd hier in Marokko. Een boekhouder maakt je. En een boekhouder maakt jou kapot. Ja, als hij zijn werk niet doet, heb je een Ja, probleem. dan heb je een probleem. Ja. Ja, dus En je bent afhankelijk van een goede accountant of een goede boekhouder.
Ja, en er zijn dus een boekhouder noemen ze in Marokko gewoon comptable, dat comptable. Is een Frans woord. Ja. En een accountant noemen ze comptable expert. Ja. Ja. Dus ja. Dat zijn een beetje de verschillen dus ertussen. Dus als, ja. als je een accountant wil, dat is denk ik net als gewoon, ook gewoon in Nederland of in België, is dat ook gewoon wat duurder. En een boekhouder, een comptabel, is altijd wel wat goedkoper. Ja. Maar de accountant heeft wat meer ervaring. Werkt ook meestal met wat grotere bedrijven, maar ook met de overheid zelf. Ja. Dus daar kan je wel, wel wat beter werk van ja. verwachten. Ja. Ik zou, maar je kan ook gewoon met een boekhouder beginnen. Het advies informeer eerst van tevoren, voordat je aan een bedrijf begint, informeer goed. Want dat ligt natuurlijk ook per ding verschillend, per vak. Hoe zeg je dat? De restaurant is 10% en je hebt ook bijvoorbeeld in bepaalde belastingen. En je hebt bijvoorbeeld in de onroerend goed is weer een hele andere tarief. Ja, in elke sector. Dus in elke sector, dus vraag goed. Informeer aan de hand van je activiteit die je gaat doen in Marokko. Informeer goed naar je. Informeer het beste gewoon bij een boekhouder of een accountant. Ja. Ja. En wat wij vandaag gewoon gaan meegeven zijn gewoon wat algemene punten. Dingen waar je een beetje voor op moet passen. Ja. Want wij hebben daar ook problemen mee gehad. En vooral als je nieuw bent, weet je niet waar je precies terecht kan. En soms denk je er ook niet aan. En wat ook vaak de meeste, ik denk wat vaak ook mensen denken van dat inderdaad Marokko, waardoor je toch wel het gevoel hebt dat dingen niet goed geregeld zijn. Maar als ze komen aankloppen, zoals je zei, dan heb je echt een groot probleem. Ja. En ze zijn heel machtig. Ja. Ja. Ze kunnen beslag leggen op je rekening, ze kunnen beslag leggen op je bedrijf. En het gaat sneller dan dat je denkt. Ja. Ja. Dat is ook een goed voorbeeld dat je dat even opnoemt, dat ze beslag kunnen leggen. Want stel voor je hebt een bedrijf of je hebt iets niet goed achtergelaten. Denk niet dat het vergaat, want het vergaat niet. Het vergaat pas na 5 jaar. Na 5 jaar vergaat het. Maar ze kunnen altijd nog naar je eigen rekening komen. Ze kunnen ook naar je MLEC komen als het bedrijf op jouw naam stond. Dus wees daar voorzichtig mee en voordat je begint. En MLEC zijn dus de... De vastgoed... het was goed wat je bezit. Onder andere, ja. Je bezittingen. Ja, je bezittingen. Een beetje in het algemeen, je bezittingen. Je assets, hoe ja. dat in het Engels assets, ja. Ja. Dus ja, dat is een beetje... Dus wees op je hoede en informeer goed. Goede informatie navragen voordat je ergens mee begint. Dat is een duidelijk ding. Dus Marokko is ook een belastingland. En er zijn heel veel belastingen. Je hebt de inkomstenbelasting. Je hebt je BTW. In Nederland heet het BTW, hier heet het TVA. Ja. Ja, dat is gewoon... En alles is gewoon in het Frans, hè. Dus als je over de belasting praat, over de verschillende vormen ervan, dan is dat altijd in het Frans vermeld. Ja. Maar je kan dat makkelijk vertalen, je kan het ook gewoon... En zoals we terug zeiden, de boekhouder of de accountant kan jou wel echt de details ervan uitleggen. Ja. Maar wij leggen een beetje de belangrijke dingen uit. Dat heb ik al 12 keer gezegd nu. Ja. Maar... Ik de 13e. Maar het punt is, we doen het uit een goede doel. En dat voelt goed. Weet je, want dat de mensen wel weten waar ze aan beginnen, mochten ze die stap willen nemen. Ja. En er zijn mensen die al een stap hebben genomen, of die nog gaan beginnen. Lees Helene Jamie. En wij doen het uit een goede hart. En vooral dat stukje waar je zei over die patent. Als jij hier een onderneming komt starten, of een project of een of andere activiteit, en je moet een bepaalde magazijn of een locatie huren, en waarvan de huur heel erg duur is. Jij gaf 10.000 dirham aan, maar dat komt bijna niet echt voor. Praat je waarschijnlijk echt over een kleine zaak ergens verstopt in een wijk. Maar als je echt wat in de grotere A-locatie zit, dan praat je echt al gauw over 50.000, 100.000. Ja. Weet je, dan is het al wat veel, zijn de bedragen veel groter. En dan is het altijd wel, dan pas op dat je dan niet die fout maakt. Denkt van ik ga huren voor 50.000. Of laten we 100.000 als voorbeeld nemen. Dat is 120.000 euro. Dat is 24 miljoen als je die belasting krijgt. 24.000 euro belasting wat je krijgt na 5 jaar. Ja. Dat is alleen patent. En dan kan je van schrikken als je dat niet in je calculatie meerekent. In je boekhouding of in je onderzoek. Onderzoek naar je winst. Als je denkt van ik ga huren voor 10 miljoen en het komt wel goed. Maar hou er rekening mee dat het verhoogt na 5 jaar.
En dan heb je ook nog eens de verhogingen die altijd in de contract zitten, de 369. Ja. Dus hou daar ook rekening mee. Dat is ook iets van 10% of zo? Dat is de maximale is 10%. Maximale is 10%. Maar het is onderling af te spreken. Dus ja, het wordt altijd 10%. Maar ze hebben het hier zo met de paplepel ingegoten dat het 10% is. Maar dat is niet waar. Okay. Dus het is variabel van 3%, volgens mij van 3% of van 5% naar 10%. 10%. Dus dat is af te spreken. Ja, dus na 3 jaar heb je de eerste verhoging van, laten we zeggen, dan als het 10% is. Dat is de maximale. Ja. Want ik heb contracten waar het wel gewoon 10% is. Maar daarom zeg ik van, ze zeggen dat het nu 10% is. Voor de mensen die het niet weten, ik heb laatst een pand verhuurd. En dan heb ik 7% afgesproken. 7%. Oké. Okay. Daarom zeg ik van dit. Kijk, ja, je hebt het onderhandeld. Maar ja. Ik bedoel, als je zelf zou gaan. Kijk, ik bedoel, er komen mensen hier naartoe die weten niet 1-2 wat ze moeten doen. Nee. Ja, dus, nee. Dus zij gaan huren, ze denken 10%, dat is gewoon het wet. Ja. Zo dacht ik ook eerst al. Want heel vaak in het begin lees je die contracten niet eens. Hè? Nee. Vooral in het begin, hè? Ja, vooral in het begin. Ja. Ja. Dan weet je niet eens wat je. Want je bent zo enthousiast en zo, je bent zo gemotiveerd om voor die project te gaan. Ja, voor je business te starten. Ja, dus dan let je niet op die kleine details. Ik neem nu, als ik een contract sluit, dan zeg ik tegen de notaris, schrijf hem en dan neem ik hem mee. En dan lees ik hem een hele dag. Ja. Ja, en de volgende dag krijg je van mij een antwoord. Ja, maar jij deed het zo in het begin. Absoluut niet. Hup, tekenen. Ja, kom maar op. Ja, ik wil beginnen. Ja. Ja. En zo gaan de meeste ondernemers gaan ook zo denken. Vooral degenen die nog nooit een onderneming eerder hebben gehad. Totdat op een gegeven moment al die belastingen komen en al die rekeningen waarvan je denkt van, oh, stond dat erin? Oh, was dat zo? Ja, dan heb je na 3 jaar heb je de eerste verhoging en dan na 6 jaar weer de tweede en dan de derde. En dat is ook de laatste. De negende. Ja. Na 9 jaar. Ja. Maar ja, dan heb je na 5 jaar heb je dan die patont. Ja. En dan heb je ook elke jaar heb je nog die, daar hebben ze nog zo'n mooie woord voor, tax, hoe noemen ze dat? Ik ken dat als... Dat is voor de voor de vel of zo. Daribat Nadava. Dat spreek je in het contract af wie dat betaalt. Normaal gesteld is dat altijd eigenlijk voor de want voor hij, de eigenaar. Van want de hij van. Komt ook op de naam van de eigenaar. Daarom spreekt hij dat met jou in het contract Dat is 10,5% volgens mij. 10,5%. Ja. 10,5%. Van de jaarhuur. Ja. Dat is gewoon een jaarhuur ook. Ja. Dat is een maandhuur. Ja, ik bedoel een maandhuur van het jaar. Van het jaar, ja. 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 Maar dat zijn allemaal dingen wat je net opnoemt. Daar hou je niet rekening mee. Rekening mee. Ja. Ja. Want als jij ervan uitgaat, ik betaal, laten we zeggen, 100.000 dirham aan huur per maand. Je denkt van, dat is wat ik ga betalen. Ja. Want er komt zoveel bij kijken. Ja. Doet me denken aan een restaurant, toen ik mijn restaurant begon. Als je op een gegeven moment een calculatie ging maken van hoeveel je foodkost was en je andere kosten. En dan je prijs dan op de menukaart zetten. Ja, dan nam je al die kapotte borden niet mee. Al die lekkages niet mee, al die ompan, al die dingen. Dat nam je allemaal niet mee. Dat zie je pas, dan merk je pas veel later. Ja, dit is dus ook weer zo'n voorbeeld. Maar dat is omdat je dan geen ervaring hebt op dat precies. Moment. Ja. Hallo, ik ben Jemmer Debbie. Deze zomer organiseren wij de Bos Club Event in Tanger. Droom je van succes in Marokko? Wil je komen ondernemen in Marokko? Dan is deze evenement voor jou. Maak connecties, leer van de beste en til je dromen naar het volgende niveau. Dit is jouw moment. En kom naar Tanger op zaterdag 12 augustus en verander je toekomst. Zie ik je daar? En dan om daar nog verder op dieper op in te gaan, zodat we een mooie plaatje kunnen schetsen voor de ondernemers eventueel die in Marokko gaan komen ondernemen of investeren. Ja. Dan heb je dus, we gaven één voorbeeld aan. En als jij jouw activiteit hier in Marokko wil komen doen, moet je dat verder echt gewoon nog heel goed onderzoeken. Maar wij geven een beetje in grote lijn. Dus dan heb je de huur die je dan eigenlijk betaalt. Ja. En dan, dan hebben we dus aangegeven, dus de 10,5% die je ook betaalt per jaar. Daar heb je wat inderdaad van. Ja. En wat ik ook laatst, waar wij het laatst ook nog over hadden, van ja, kijk, pas ermee op. Want er is wel je kan wel een factuur krijgen. Daarvoor was dat niet zo. Ja. Dus je kan het met BTW erin krijgen. Dus stel voor, jij huurt voor 100.000 dirham. Dus zorg er wel voor dat je een factuur krijgt, want dan kun je 20% kun je dan meenemen in jouw in je omzet. Je boekhouding. En dan, want er zijn sommigen die willen dat ontlopen. Hè? Die willen jou geen facturen geven. Ja. Dan betaal jij een hele bedrag. Ik wist het ook pas sinds kort, maar het is ook pas sinds kort ingegaan. Ja, het is ook pas sinds kort, joh. Ja. Dus hou daar rekening mee. Dus als jij huurt, zorg ervoor dat je een factuur krijgt. Ja. Vooral als dat van bedrijf naar bedrijf is. Ja.
En dan ook nog een hele belangrijke punt wat veranderd is afgelopen januari. Dat 15% dat je inhoudt van de huur. Ja. Als jij huurt van... Dus niet van bedrijf van... Nou, dus stel voor, het is een bedrijf die huurt aan jou en jouw bedrijf. Ja, dan geldt deze regel dan niet, die 15% die je dan moet inhouden. Want dan moet je rechtstreeks aan de belasting betalen. Ja. En dan kun je daar meer over vertellen. Want, ja. Ik heb het allemaal even hier opgeschreven. Even als geheugensteuntje. Even kijken, ja. Dit is deze. Ja, hier noemen ze dat dus revenu foncé. Oftewel ook in het Arabisch, daribat al-dakhl al-kira. Daribat al-dakhl al-kira. Wat voorheen voor dingen was eigenlijk voor de eigenaar voor van het pand. Ja, voor de verhuurder. Ja. Ja. Dus de verhuurder voor 2023 betaalde hij dat zelf en kwam de rekening ook op zijn naam. En in 2023 is dat nu veranderd. Dus een bedrijf die nu van een persoon huurt, die is nu verplicht om zijn declaratie van de huur in te houden van de verhuurder en dat aan de belasting over te dragen. En dat zijn van bedrijf naar persoon. En dat zijn twee soorten. Je hebt huur onder de 120.000 dirham. Huur onder de 120.000 dirham en je huur boven de 120.000 dirham. Dus als jouw jaarlijkse huur van het bedrijf boven de 120.000 dirham is, dan is het 15%. Ja, dat is omgerekend 12.000 euro ongeveer. Ja, als het boven de, ja. Ja. Nee, ja. 120.000 dirham is omgerekend 12.000 euro. Ja, 12.000 euro. Ja. Op jaarbasis hebben we het erover, ja. Dan geldt er een tarief van 15%. En als jouw huur, jaarlijkse huur, onder de 120.000 dirham is, dan betaal je 10%. En dat moet als die onder de 120.000 is, dan betaal je 10%. Dan betaal je 10%. En je moet... Ik moet even meer in de microfoon praten, hoor ik niet. Ja, zo is het beter. Ja. Ja. Dat is dus van 2023 is dat ingegaan. Dus de huurder is verplicht elke maand... of elk kwartaal, of elk half jaar, of elk jaar. Je hebt 4 mogelijkheden om die betaling te verrichten. Maar het moet allemaal aan het begin van het jaar gebeuren. Dan maak je die keuze of je per maand betaalt, per kwartaal, per half jaar of per jaar. Vooraf, hè? Vooraf. Ja. Dus doe je dat per maand, dan betaal je elke maand, hou je het in van de verhuurder, de 10 of de 15%, en betaal je dat aan de belasting. En dat doet de boekhouder voor jou, want die maakt het klaar voor jou, zodat jij de betaling kan verrichten. Heb je die keuze gemaakt om hem per maand te betalen, dan moet je hem ook elke maand op tijd betalen. Doe je dat niet, dan komt de verhoging op jouw kosten. Dus dan ben jij nu de verantwoordelijke. Dus de rollen zijn een beetje omgedraaid. En weet je ook hoeveel dat ongeveer bedrag, dat boete die je betaalt? Nee, ik heb hem zelf... ik heb hem zelf laatst betaald, dus... Ik weet niet de percentage. Nee. Okay. Dus zorg ervoor. Dus als je kiest om hem per jaar per maand te betalen, doe dat dan regelmatig op dezelfde datum, zodat je die verhoging niet op jouw kosten krijgt. Ja. En kies je voor een kwartaal, dan betaal je ook aan het begin van januari, de eerste kwartaal. En, en op tijd weer de tweede kwartaal betalen, zodat je die verhogingen niet krijgt. Dus dat is ook een nieuwe regel die ook sinds 2023 is ingegaan. Dus dat is daribat, hoe heet het in het Arabisch? Daribat dakhla al-kira. Ja. Dus die betaalt de huurder nu. Ja. Vanaf 2023. Alleen als het van... Als het van bedrijf naar persoon. Ja, van dus jouw bedrijf naar de eigenaar. Naar direct. De eigenaar, ja. Is het bedrijf tot bedrijf, dan vervalt deze... Dan vervalt het, ja. Want dan komt het in de omzet. Oké. Ja. Ja, dat is duidelijk. Ja. En dan heb je nog andere belastingen. De inkomstenbelastingen, die zijn er ook gewoon. Ja. Mensen die geld verdienen, die betalen gewoon belasting. Ik zal even wat cijfers opnoemen. Even kijken waar ik heb hier staan. Inkomstenbelasting. Kijk. Zo. Kijk, inkomstenbelasting onder de 300.000 dirham. En dan heb ik het over bedrijven. Dat is 30.000 euro. BV's, ja. En dat noem je hier ook SARL. Ja. SARL. En dus onder de 300.000 dirham, omgerekend als we het even makkelijk doen, 30.000 euro, dan is je belasting 12,5%. Is dat boven de 30.000 euro, 300.000 dirham, tot en met 100.000 euro, 1 miljoen dirham, is dat 20%. En boven de 1 miljoen dirham, oftewel 100.000 euro, tot en met
1 miljoen euro min 1 dirham, dan betaal je 28,5%. En daarboven is 32%. Ja. Dus dat is gewoon de inkomstenbelasting die je betaalt. Ja. En het geldt voor bepaalde sectoren. Daar blijft het ongeacht dat boven die 1 miljoen dirham die ik zei, waar het 28,5% zou worden, geldt het voor bedrijven die goederen en diensten exporteren, hotels en toeristische uitgaansgelegenheden, ambachtelijke bedrijven, particuliere instelling voor onderwijs en beroepsopleiding en agrarische sector, dan betaalt het, is het standaard 20%, al is het boven de 1 miljoen dirham, oftewel 100.000 euro. Ja, dus ja. Er zijn wel wat uitzonderingen. Ja, het zijn uitzonderingen, maar dat betreft de inkomstenbelasting. Ja, ja. Dus er zijn genoeg belastingen. Ik kan bijvoorbeeld in mijn vak in de, even buiten om de inkomstenbelasting, dus even in het kort de bedragen, de percentages die je betaalt over de inkomstenbelasting die jij genereert dit jaar. Je hebt bijvoorbeeld in mijn vak heb je die Daribo heet het ook weer van de terras. Ja, dat je dus gebruik maakt van de Stiglel Melk, de Umumi. Ja. Ja, dus dat je gebruik maakt van het terras, betaal je 20 dirham per meter aan de gemeente. En dan heb je drankjesbelasting. Duby de Boisson noemen ze dat hier. Ja. Dan betaal je dat ook. En dan heb je nog Dariba over Ishar. Reclame. Reclame. Elke reclame, elke bord, alles waar je naam op hangt, betaal je belasting over. Dus je hebt genoeg om op te noemen. En voor muziek, televisie. Overal. Ja, ja. Dat ook. Ja. Ja. Ja, dus, hoewel ze toch wel dat we daar wel even. Dat ik daar wel even. Ja, je betaalt voor het voetbal kijken eigenlijk ook. Ja. In cafés. Ja, als je café opent. Ja. Maar er zijn in sommige branches dat je toch wel merkt dat je misschien al jaren niet zult zien. Maar als ze komen dan. Ja, precies. Ja. En dan komt het in één berg ja, in één keer. Ja, dan komt het in één keer. Dan gaan ze terugberekenen. Ja. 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 Maar ze zijn soepel. Dat wou ik net even zeggen. Ja. Je kan op een gegeven moment, komt er een keer een klap. En dan is er altijd wel een uitweg, een handjeklap, een dinges. Heb je ook in Nederland trouwens een handjeklap. Doen ze, in mijn tijd deden ze dat nog. Ik weet niet of het nu nog zo is. Dat je kan onderhandelen. Ja. Ja. Dus in Marokko is dat precies hetzelfde. Dus in Marokko kan je ook zeker onderhandelen. Ja. Alleen is dat wel wat er wel meestal kan worden onderhandeld is die eventuele verhogingen die je krijgt of die je hebt gekregen of die boetes die je hebt gekregen daarvoor. Ja. Dus die kunnen meestal wel worden verwijderd. En dan dat je dus... Mits je op het matje komt natuurlijk. Ja, als je op het... Je moet wel aanschrijven. Ja, ik had in VES toen destijds hadden wij... Wij waren toen aan het werk en we hadden echt op een gegeven moment... maar dat was BTW, hè. Ik had iets van 150.000 euro aan BTW, zo'n 1.500.000 dirham aan BTW dat ik moest betalen. Maar ik gaf alles aan. Wat ik adviseer om proberen wel te doen. Ja. Hoe heet het? Maar dat waren met die verhogingen en zo. Dus ik kon het uiteindelijk wel onderhandelen. En toen had ik uiteindelijk 90.000 euro betaald. Van de 150? Ja. Oké. Okay. Ja, maar ik heb wel echt met de directeur van de Belastingdienst in die stad samengezeten. En je weet hoe het gaat. Via die kom je er uiteindelijk afspraak maken. En meer hoef ik eigenlijk niet bij te zeggen. Ik denk dat het wel duidelijk is. Ja. Ja. En je weet ook dat je je belasting moet betalen als je iets verkoopt. Een pand of een bezitting of wat dan ook. Dan betaal je ook belasting. En dat is afhankelijk van wat jij aangeeft naar aanleiding van jouw winst. TPI noemen ze dat. Dus ik kan heel veel belastingen nog opnoemen, Sijamet. Kijk, we hebben de inkomstenbelasting, we hebben de BTW. BTW hebben we ook genoemd. Wat ik even wou duidelijk maken. Zorg ervoor, als je hier naartoe komt en je beslist om iets te gaan ondernemen, start een bedrijf op en zet niks op je eigen naam. Want je hebt ook die persoon fysiek. Ja, persoon fysiek, dat is een eenmanszaak. Ja. Als jouw eenmanszaak uiteindelijk groter wordt en je breidt het uit en het wordt een succes en het is een gigantische omzet aan het worden. En dan kun je in de problemen komen, want daar wordt het extra belast. Boven de 18 miljoen, dus boven de 180.000 dirham, is het 38% belasting. Boven de 18 miljoen.
Ja, dat is een. Ja, dat is die eenmanszaak en dan betaal je echt gigantisch veel belasting. Dus zorg ervoor, start gelijk een bedrijf op. Ja. Ja. Het is niet ingewikkeld, het is makkelijk ja. en het is veiliger. Ja. En het heeft veel meer voordelen, dus pas daar zeker mee op. En om ook terug te komen naar dat huurcontract, ook pas op voor die huurcontracten, want vaak word je ook wel zo'n Lagerons Liber aangesmeerd. Ja, dan denk je dat je een huurcontract hebt. Dan denk je dat je een huurcontract hebt, maar ja. dat is niet zo. Dus dan heb je dus... Dat doet me ergens aan denken. Ja, ja. Ik heb die fouten gemaakt. Hoor. Ja. Ja dus ik heb twee keer... Ik heb twee keer die fout gemaakt. Dat is een hele goeie wat hij nu opnoemt, beste mensen. Dat is echt... Dan kijk je overheen ja. en dat zie je niet. En vooral als je onwetend bent en je hebt die ervaring niet. Ja. Lees je contracten goed en weet wat je waarvoor je tekent. Bestudeer dat en neem het mee naar een tweede second opinion. Ja, dus, dus er zijn dus verschillende huurcontracten. Maar de twee die wel het meest voorkomen is gewoon dus het normale huurcontract. Waar je ook gewoon een fonds commerce op hebt. En dat is dus, hoe zeg je dat? Ik heb er een keer naar gezocht, maar ik kon het juiste woord niet vinden in het Nederlands. Ja, dan, dat op een gegeven moment na 2 jaar heeft het dan... Sleutelgeld? Ja, zoiets. Ja, ja maar ook dat het dan een waarde heeft. Goodwillings noemen ze dat in het Engels. Goodwilling. Dus okay. dan bouw je na 2 jaar is het dus een officiële bedrijf. Dat is volgens de wetgeving. Ja. En dan heb je dus als huurder van dat pand heb je dus eigenlijk een soort van goodwilling opgebouwd. Waar je dan recht op hebt. En dan maakt het ook moeilijker voor de verhuurder om jou bijvoorbeeld eruit te zetten. Want je bent eenmaal al een draaiende bedrijf met personeel. Ja. En daar houden ze wel rekening mee. Dus zorg er wel voor dat je die rechten wel krijgt. Want dan sta je sterker. Als je in plaats van daarvan een ander soort huurcontract zou nemen. En die heet dan Lagerons Liber. Dus dan eigenlijk ben jij een soort van manager van dat pand. Je mag dat pand managen. Maar er blijven altijd de grote beslissingen blijven altijd voor de verhuurder. En het heeft heel veel nadelen. En die fonds commerce is nooit van jou. En die goodwilling is niet van jou. Ja. Ja. Dus de klantenkring wat je opgebouwd hebt en je omzet is niet van jou. Ja, maar ik blijf het toch zeggen. Kijk, jullie kunnen naar ons luisteren. Wij proberen het zo duidelijk mogelijk uit te leggen. Maar neem contact op met een boekhouder of een accountant om dit wel beter uit te leggen. Vooral als je wat komt huren hier in Marokko of wat komt ondernemen. Dus pas daarmee op. Ja. En... Ja, tegelijkertijd, ik denk dat we niet veel meer erbij kunnen toevoegen. Want we hebben het al gezegd, neem contact op het beste met een professionele expert boekhouder. Ja. Wat ik wel wil aangeven is van, Marokko is aan het veranderen. Dus op dit moment gaat het nog even zo. Alles gaat heel erg traag. Als ze komen, dan komen ze. Als ze je op vizier hebben, dan komen ze je aanvallen. Dus zorg ervoor dat je daar zeker voor oppast. Je denkt in het begin, in de eerste jaren denk je van ja, er is niks aan de hand. Maar als ze eenmaal aankloppen, dan kun je echt wel in problemen komen. Vooral als je boekhouding niet in orde is. Maar wat ik duidelijk wil maken is van, er zullen veranderingen zijn in de komende jaren. Ik denk misschien hele grote veranderingen zelfs. Waardoor het wel allemaal veel beter gaat, beter geregeld gaat worden vanuit hun kant. Dus dat je wel echt in een hoekje wordt gezet op een gegeven moment. Dus dat je daar wel rekening mee houdt. Als je komt ondernemen in Marokko. Ja. Want het klinkt makkelijk. Maar het is niet zo makkelijk als je denkt. Mijn advies is, werk zoveel mogelijk volgens het boekje. Neem dat zo in jouw onderzoek mee. Ja. En ook probeer dat op deze manier uit te werken. En als je op een gegeven moment op een bepaalde niveau of op een bepaalde level zit... Dan krijg je dingen te zien waarvan je denkt van ik kan hier meer aan verdienen, maar wel volgens het boekje. Er zijn de methodes. Er zijn wel wegen om bepaalde dingen te kunnen omzeilen. Volgens het boekje. Maar blijf wel volgens het boekje werken. Ja. En als je toch wat doet, hou beter je mond erover. Ja. En probeer het zo veilig mogelijk te doen. Ja, zeker. Maar zoals ik al zei, ik ben van mening dat het echt in de komende jaren... We hebben hier wel eens eerder gesprekken over gehad. En ik denk dat het in de komende jaren echt heel drastisch gaat veranderen. En vooral, daar wilde ik ook nog eens een keer een aflevering over doen, Ali. Over artificial intelligence, weet je, AI. AI. Want dat gaat ook een hele belangrijke rol spelen, denk ik, in de komende jaren. Maar ook in Marokko. Dus, maar laten ik denk we dat, over heel de wereld.
Ja, maar we hebben het nu over Marokko. Ja. Het gaat natuurlijk over heel de wereld. Ja. Ik bedoel, veel mensen hebben geen besef wat er aan de hand is. En veel mensen onderschatten het ook. En ik denk ook dat veel mensen het gewoon niet begrijpen. Maar ik denk dat je daar wel wat aandacht aan moet besteden. Maar ik wil daar wel eens een aflevering over doen om mensen een beetje meer op de hoogte te houden van de ontwikkelingen wat betreft AI. Zullen we zeker doen. Want dat gaat. Want ik vind dat je deze informatie moet meenemen in je projecten of in je ondernemingen die je wilt gaan doen in de toekomst. Dus zeker doen. Dat gaan we doen, hè? Zeker doen. Ja. Nou, ik hoop dat ze hebben genoten en dat ze wat hebben meegekregen vandaag. Ik hoop het ook. Ja. Net als altijd. En probeer het gewoon. Bedankt voor alle informatie ook. Ja, graag gedaan. Zeker. En, tot de volgende keer, hè? Absoluut. En vergeet niet te abonneren. Ja. Te liken. Abonneren. Ja, zeker. En tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Salam. Salam.